We lopen nou vandaag nog de familie Lemme en die zijn 40 jaar getrouwd, dus we gaan die vandaag mooi verrassen. Het blijft nog heel stil. Ja, daar wordt open gedaan. Goedemorgen. Wij zijn bij de familie Lemme. Dat klopt, ja. 40 jaar getrouwd. 41 vandaag. Inmiddels, hè? 41 jaar. Vorig jaar 40 jaar. Hey, en heel jammer, het feest niet kunnen vieren, hè? Nee, dat klopt, ja. Dat is heel jammer. Vorig jaar al de corona. Dit jaar wilden we het overdoen. Alweer de corona, dus hebben we het niet kunnen vieren, nee. Maar dan zijn we gisteren wel heel erg verrast door de kinderen. Dat had ik begrepen, want jullie hadden een drive-thru, hè? Een drive-thru hebben we gehad, ja. En goedemorgen. Nog proficiat. Dankjewel. En wat is er allemaal gebeurd gisteren? Nou ja, we werden gisteren om 1:30 werd gezegd, we moesten om 1:30 klaarstaan. En dus 1:30 stonden we klaar en moesten we hier naar de overkant naar onze loods. En toen kwamen er allemaal de familie en dan is met de auto aangereden. Hadden ze een drive-thru georganiseerd, zodat ze ons allemaal toch konden komen feliciteren. Vanuit de auto. Ja, vanuit de Oh, auto. wat leuk. Dus heel erg leuk, ja. Nou, maar dat is het nog niet helemaal, want ook wij hebben een verrassing vandaag. Ja, dat zie ik dus. Ja, wij komen u een bloemetje aanbieden. Wat lief, dankjewel. Ja, Dat is leuk. verzorgd door kinderen en kleinkinderen en namens Maak het Woord. Dankjewel. Dankjewel. Heel erg leuk, ja. Alweer een verrassing. Nou, Ja, Het houdt niet op. het houdt niet op. dankjewel. Mag ik u hartelijk bedanken, u hele fijne feestdagen wensen. Veel geluk en gezondheid voor 2022. Dankjewel. Jullie Dus ook dat, heel hartelijk bedankt. Ja. Nou, dan kom ik nog heel even terug naar de studio. Want familie Lemme is fervente luisteraar van Omroep PNN. En die wilde nog graag een liedje van BZN horen. Mon amour, als het kan. Ja, en ook dit maakte wij waar. Dankjewel.